welkom bij je podcast. Hier is nou al iets wat aankomt voor... We praten nou al jaren hier overal. Like, as a challenge, my bro, as a tava challenge in sy kos. Dus ik weet, as die nie my personality nie, allemaal as my ken sal weet, wey, die is die nie sal. As een beetje uit die comfort zone uit en wat. Ik meen, hij moest maar waar die growth plaatsvindt. So, Definies, man. Ik zie om te growen, nee. Nee, fakes. Like die, zoals je man zegt, deze ernstige challenge, man. Like, om jezelf te challenge, like, in terms of, like, om jezelf wat buiten te zetten. Like, die idee achter die hele podcast is maar net om ons perspectief te delen met mensen. Like, het uiteindelijk gestaan daar wat ons per me gaat zien zijn. En dan het ons altijd gezegd, wey, niemand van die buitenwereld, de outside world, kom meet actually. Die conversations wat ons het, die type mindset wat ons het, hoe ons denken, hoe ons operate en zo. En hij zou ons beseffen, zoals dat wij, ons is een beetje different zien zijn, als wat die normal person denkt en gesjaald en hoe we met elkaar omgaan. So, het zal dope wees als ons die kan capture. En voor die mensen kan wijzen een different perspectief van wie ons is. So, Definies. Welkom hier, Welkom, jij, voor je gedachten. Maar bro. Like, definitief, like, for me personally, ik feel, like, especially oors komt nou al aan, like, 10 jaar, like, yo, die mensen wat nou voor oors kennen, nou, like... Ja, dan bro. 10 jaar is 10 jaar is lang. Dat is een hele decade, man, bro. Het voelt niet zo niet, maar het is like een hele decade, ja. Oors is hier een oud team, maar oors kennen elkaar voor 10 jaar. Op haar noot, weet je wat is dope? Like, personally, om te kunnen zien, tussen de twee van oors, like, die personal growth en, like, development. Nee, bro. Tussen de twee van oors, man, bro. Nee, over de course of that 10 Yo. years, like. As dope, man. Ik meen, like, die type goed wat oors deurgegaan het, man, bro. Die type stories wat ons het. Die adventures wat ons Maar bouwen, bro, like. die dope ding is, nou, als altijd die moments wat is amper zo, voor ons nog iets of een move execute. Ja. Als hij wat bij elkaar komt en ons delen het samen met elkaar. Oei, dat is En die lang klassiek, kan ja. aan, is Hij het like, heeft oh wait, it's about to go is de down. shoe, is de shoe. Dus hij is Nee. altijd dope met bro. En ik denk, niet bij mensen, dat hij met de barazen of zo, en partij mensen, like, zullen goed als alleen die gaan. En alleen goed als het zief en zo, maar als dope om iemand te hebben wat zij kan delen met, man. Zien zij om die journey samen te vat. Zien iemand wat voor jou kan aan de klap van die site af. Zien zij zo. Nee, dat is support system, man, basically. En hij is nog een ding wat het dat like amper zo. Hoe man is het like om een positive support system te like ons het nou die dag over gepraat like. Ons allemaal in een downward spiral. Like hoe baie van ons voel like yo, ik is in een downward spiral. Alles gaat verkeerd. Alles gaat verkeerd. Allemaal rondom met die rechte advice. Land die op mijn leven niet. Maar en als je alle asem van de downward spiral. Like het was al ooit gedacht aan die possibility like een upward spiral. Het is alle kracht is een downward spiral. Die moment dat je genoeg positive habits boven jezelf, positive dingen achieve. Beginnen vooral dingen niet allemaal in plek in je leven. Like kijk voor ons, like ons is nou op het terrein van positive habits. Like ik kan dit praten met mijn eigen leven. Like ik heb een trend bad habits gehad. En het heeft me gekost om stelselmatig ontslagen te raken van mijn bad habits. Om dit te kunnen doen, om even hier te kunnen wisselen, om te kunnen praten op een podcast. Like, van, ze moet bij personal battles overkomen, ze moet bij goed overkomen. En dat is goed wat mensen niet zien. Niet. Verstaan niet, man. Ik denk, like, voor mij als het tower zien, ik was public speaking, om ze met voor de camera vooral. Like, dat is definitief iets wat ik als normaal zou doen. Als ik het nog een jaar geleden of 2 jaar geleden moest doen, dan zou ik definitief decline. Het zou ik die. Nee, bro, ik doe niet die niet. Ze kan me aangaan zien zijn. Maar ik denk een man grow, man. En hij is ook iets wat ik gelezen heb in de boeken. Crashing het van Gary Vee. Van Gary Vee, ja. So, daar hij heeft ook iets mee opgemaakt. So, zij moet kan open wezen, zij moet comfortable kan raak zien zijn. En zij moet kan social media kan, hoe kan ik zeggen, advantage vat van wat social media veel kan aanbieden. En dat was een hele hoofdstuk in het boek van podcasts zien zij, wat veel zegt, zoals, like, als die future, dat bij mensen gaan het meer kan doen en hoe meer zij kan open wezen samen met die audience, samen met mensen, real kan wezen samen met mensen, hoe meer zal ze met mensen kan connect, verstaan. En ik denk, dat is die journey waarop ik is. Like, ik wil connecten met mensen, ik wil meer open wezen, minder wegstik van die public af en meer easier voel, man. Dus ik voel al klaar, way easier zien zij zo. Op hij nooit wat zijn er gezegd, like. Voor mij, hij is een van die redenen waarom ik like, zo gemakkelijk voel met de podcast nou. Like, ik heb niks om weg te stikken voor die publiekje. Like, voor die publiekje, like, wat ik nou zal doen op die podcast of wat ik in die publiek zal doen, like,
ik heb niks om voor schaam te wezen. Zie je man? En hij is, ik voel, like, especially as the youth, like, also in the category, like young adults, like 21 and above, young adults. So, like, always wordt baie vastgevangen, like, in society, man. Like, society doen die, always wil society doen. Wat ik geleerd heb op een baie jong ouderdom. Als society dit doen, go the opposite way. The moment you go the opposite way, you will find the right people. En dat is amper zo. En dan staan ze ook, moest maar nog uitzien. Ze staan uit, people, wat oosie besef je is, oosie toezelf, navik uit in dezelfde situatie en oosie expect, you know. Dat is ja. Hoe kan oos, like, let's make an example. You work, you get an income. You want to use your income. After all your duties are paid off, then now you have income. You want to use your income, and you want to use your income to spend on yourself. You want to use your income on entertainment and things like that. But if you use your income as a resource to benefit your personal growth, like you'd be amazed to see how you will grow. Zie je? Dank je dat. Ja. Dank je dat. Hallo, zeg daar voor de mensen. De mensen, in Germany. Thuis. Wat is live? Thuis. No, you're not serious. Thuis, wat is live? Zeg jij even de mensen? Ah, wat voor oors All around the world. Ik zie nou die mensen. Zo zien ik wel alles daar. Wie geht's? Zeg je? Wie geht's? Ja, he speaks much German. Oh, nee, ik moet mijn woordenboek gaan uithalen nou. Ik moet mijn woordenboek nog gaan uithalen. Ja. Yo, that's it. Yo, ours is live. Maar ik sta niet in die padaan, enkel. Oh. Ja. But speak there voor de mensen in Germany. Nee, Ja. ik ga niet over een vloeken. Ze is niet veel verkeerd, maar ik ben een grote aanslag. Kan je wel zien. Die grote aanslag. Ja, aan de bureau, laat ik aankomen bureau in Germany. Hij zei, ik moet voor die mensen zeggen, haal die frisse. Als ze dan over mij zeggen, welkom man. Ik zeg, waar hier staat aan, haal die frisse. Bas hulle van die lach mee bro, waarvan het betekent, nou je bek. Like, hou je gezicht zien, zeg. Shut up basically. Ik zeg, joh. Kijk, die man zegt nou, die ooms maken podcast dingen. Nee, positief. En even hij, like, ik weet niet of dit gaat uitwisselen, maar dit is like voor ons om te reflecteren. Even iets zoals hij. Hij is dope. Om hij te kunnen zien, like, is niet like, wakkie. Jezus. Come on. Als partij van die mannen wat jou wil zien, manier. Hey. The bro show. Wat dan weer, waar was dat? Wat ik nog wel gezien is zoals hij man. Like, jouw mensen het niks om weg te zien. Like, jouw mensen kan instappen, kan zien zoals hij. Ze kan zien hoe die man is bij elkaar met iets positiefs. Like, hij was een positive experience, like, no positive gevoel. Like, ik zie man je pa zo'n vibe en emoties. I see you. That's what ik zeg. Imagine you build a collective circle, you build people around, you're comfortable bringing to your home environment, where you know, these huiskinders, dus die man heeft nou like te soort gepast al huiskind. Kom ik zo maar straight in, zet ik achter. Hoe baie brassen wat voor mij niet ken, like langer als die man, like, sal hy waag, van amper so, hulle het hy personal, like, ek sal ek sê, hy personal journey deurgegaan met my mense, hy development, alles, is nie man. En hy is ook kom, die mense wat hy saam met jou deurgegaan het en hy plek het in jou lewe, daar is die type mense met wie jy invest, daar is die type mense met wie jy bou, like, jy moet sien, die mense moet vooruit gaan, like, verstaan jy man, like, het sal dope wees om te kan sê, bijvoorbeeld, soos nou met jou, Teasy in Germany, yo, like, as allemaal ken vir Teasy, like, soos een ken vir hom, ons kon nou al deel van bike race stap naar elkaar. Meanwhile, wijs je maar altijd respect aan met social media. Ze is altijd comment, liefde wijs en zo om te zeggen, nou, ik is trots op jou en wat. Nou, I feel great, man, bro. Als je klein goed, man. Ik kijk letterlijk, om terug te komen naar het topic toe. Die is je topic, die is mijn hot topic. Wat praat jouw vrienden krijgen? Like, letterlijk, zit stil en denk hoe die. Hier is ik en die man. Like, ons het gekomen van letterlijk net keier. Ons ken elkaar van keier. Ons het gekomen van keier af naar... Yo, ons het jaar zo gegroeid, mijn bro. Die conversations nou is total different, bro. Want in het begin, ons al gekeierd en zo, zoals de jaren aangelopen. Nou, als we elkaar zien, als Palmy, om elkaar op, hoe kan ik zeggen, te motiveren. We zijn altijd praten op boeken, goed wat ik gelezen, wat hij gelezen. En dan kunnen we elkaar weer in een good space brengen, motivated laat veel. Ik kom hier die tijd
waar ons like niet connected en niet goed uit elkaar het like uitgegaan het. Dus ik voel altijd hoe ik is recht voor die next step. Wat is next in man? En hij spoel, sorry met je mond te moes. Maar daar, en hij spoel nou al jaren al, my bro. Hij, like, ik zeg, voor ons like is een norm in een sense, like, van ons, maar voor mensen van buitenaf, like, denk, like, ik kan voor je nou zeggen, dat mensen so-called besties, like, wat advocate voor die wereld, ons is besties. Wat zal omdraaien als hij bestie wegstapt en hij persoon bad maakt? Nou, mijn vraag is niet die, als zij ook bestie kan bad maken, wat gaat zij niet van mij zeggen als ik wegstap van jou of ik? Zie je man, hoe kan wel een mens interactions bouwen met zulke mensen? En mind you, daar is alle mensen die beste Joel mensen. Die beste Joel mensen. Ik is het, ik love you Joel. Funky. Shout out, ik love you Joel. Ik zal iedere tijd naar Joel toe gaan, maar ik het besef en geleerd, niks change. Ik kan maar wat de DJ, ik kan maar wat de event, naar diezelfde gebouwkie toe gaan, niks change. Die vibe in die mensen zijn als gevolg van die DJ en die mensen zijn influence bij die particular plek. Maar outside of that influence... karakters is ook aan. Verjaardag zien ze diezelfde karakters. In die conversations is die diezelfde niet meer. Je hebt die opbouwende conversations samen met die mensen. Dan ga je niet Ze praten basically over laatst naweek ze keren. Laatst naweek ze bottles wat ons gedronken. Laatst naweek ze die en hij. Maar hier praten we over de future way. Hoe gaan we het dolly maken? Hoe gaan we beginnen leren van crypto investment, forex? Hoe gaan we, wat is die boek wat we next time gaan lezen? Verstaan je man? So, yo mijn bro, is totaal different en ik kan zeggen, ik is blessed om in een cirkel te wezen wat ons net elkaar like opbouwen, verstaan ze? Nee, so, yo, respect, nee. Respect mijn bro, ik is, thanks, nee, respect. Ik is jou, ik is blessed mijn bro en ik zeg weer, like, especially, like voor mijn age, dat is iets waar we eens bij praten. Like, age is hier, al voor jou. Ik vergiet van die mensen age. Nee, ik en soms is dan schrik ik zien om te beseffen, wey, die man is actually een beetje jonger als ik, maar ik heb nog nooit, als je tegen wat ik denk aan, tot wanneer zij het in een conversation opbrengen, ergens en dan besef ik zoals, ik al giet al weer wel. Maar dat wijs man niet, die man is met zo goed man. Nee, respect. Die reden kom ik het noem, nee, als amper zo. Ik denk wel meer aan man, like, zoals die man zegt, die man is blessed om een zo'n cirkel te doen. Ik is blessed, maar ik is zelf blessed om surrounded te wees met like-minded individuals, beetje ouder als mij, wat actually push and grind and believe in their craft, like actually putting the work in, the dedication, like believing in your craft. Like, ik is trots om te kunnen zeggen, ik heb zulke vrienden man. En like, ik denk hij is belangrijk. Ik denk hij is belangrijk. Mensen mis hij. Allemaal, meeste mensen omringen met mensen van nice times. Dat is altijd mensen van nice times, zien zij. En hij is waar ooit om elkaar kan opkomen. Like, ooit komt nou al die seasons, die real seasons. Ooit komt nou al, maar die mensen is al weten, ooit komt nou die real seasons. En dat is high seasons wat gehighlight is, wat amper zo een high season was ooit vriendschap. Like, it's like a brotherhood, me bro. Ik kan niet eens meer die of vriendschap noemen, like amper zo. Cause it's te diep nou, like, en die ding is, like, in terms of always vriendschap, brotherhood, like, dan, wat bij mensen niet verstaan, like, even though it's a vriendschap, nice times, en al die is een vriendschap wat alles uitkomt. Ons kan elkaar leverage op alle levels, like, emotionally, financially, spiritually, guidance, like, zie je maar niet dat ons afhankelijk is van elkaar, maar die way ons elkaar kan vatten op high levels and conversations en dus eigen leven, like, how do I actively go about changing my life, changing my business, or changing my behavior. Like, ooit is het actively gegaan als een groep, mijn bro, van bad habits naar positive habits toe. En ooit is het hij actually gezien. En dit begint soos, like, stukje voor stukje, die één person begint het change. Maar als je het ding van, wey, die beraad change en die man exclude homself, nou niet verstaan ze, als wey, like, kom ons follow die man, kom ons begin ook ons habits een beetje te adjust in zij. En zo het, like, die hele groep net beginnen, betere habits te beginnen maken in zij. Dus hij is great. Partij mensen zal zeggen dat, nee, zij change en ons baat ons aan uit die man wil niet meer bij samen met mij drinken en dit. So, het is duidelijk om te weten dat niet een van mijn boetas zal van mij force en zeggen, wei, nee, meneer, wist of zo in die vat glas of zo niet, man. Net om te weten, ik kan het nou decline, ik ga dit nou bij drinken. Die man gaat me kwestie naar oren, allemaal gaan met respect zien zijn. En hij is voor mij dope. Ik feel like, als jij rondom mensen is wat jou respect,
like your behavior and your habits zou zo veiliger zijn. Like, imagine it, jouw vrienden, like, zijn vrienden wat voor jou respect maken. Bijvoorbeeld, ik respect voor deze, ik respect zijn hustle, ik respect zijn grind, ik respect zijn journey. Wat hij voor mij gaat zeggen, het moest influence op mijn leven. Nou, is allemaal respect mensen, like, respect soms mensen wat die respect deserve. En die einste mensen, het influence in your life. Like, verstaan je man? Like, als bij je die, en zoals ik zeg, like, ik kijk ooit journey, ik kijk mijn eigen journey, like, ik is trots op mezelf. Like, ik niet iemand, een buitenpersoon om voor mij te zeggen, like, yo, well done, ik zie wat ze doen, wat ik wil. Ik weet, ik doe de klomp goed. Ik hou mezelf accountable voor wat ik doe. Die podcast is maar net één van multiple things wat ik doe, wat uit mijn dagelijkse leven aangaan. En net zo by the way, sorry meneer Montemus. Net zo by the way, die is nou de eerste episode. Maar jullie kan nou baie meer van die expect. Ons gaan try om het meer consistently te doen. So, prijs jezelf zien, we gaan jullie op die journey vat. Ons gaan mensen samen inbrengen, nog van ons brazen samen inbrengen. So, het gaat een journey wees. So, jullie kan net zo goed subscribe bij die channel. So, Nee, facts. But anyway, op een noot terug. Like, als diep man, like, wat ik besef het is, you give power to the things around you. Zoals amper zo, die mensen in mijn leven, like je vrienden in mijn leven. Ik geef jullie die utmost power. Van op het einde van die dag, jullie die utmost influence op mijn leven. Ja. Buitendien mijn ouders, wie influence je leven die meeste? Als die mensen, als je vrienden. Die mensen zijn beetje uit. Die mensen zijn beetje uit. Amper zo, hoe kan je? En hij is wat oors nou doen. Like amper zo, oors is een groep, oors is deel. Zoals hij nog eens Steve genoemd wordt aan die voorkant. Die is nog ouwens wat voor ons gaan join op die journey. Like oors is de groep. Die groep zijn naam is Wi-Fi Money. Hij doet maar nog net zo. Hij doet net zo gekomen. Die groep heeft het de naam geniet en die mannen hier rijden en hij heeft maar nog Wi-Fi gestikt Money. in zijn. Hij heeft het gestikt, maar denk gewoon daar, anders wat het verder. Die idee, buiten die idee, Wi-Fi Money. Wat het betekent voor ons allemaal is like, we live in a digital era. Wi-Fi money is just simply make money with Wi-Fi. There's multiple ways to make money, but making money with Wi-Fi has to be one of them. And however you do that, that is the way. Ja. Ik zeg altijd, die internet is een powerful tool. Bro. Like, zij kan het zo klomp goed te leren, zij kan tutorials kijken, video's kijken. En als ways wat ze kan extra geld maken online en stuff, maar de meeste mensen zullen het besluiten om niet die tutorial te kijken, maar ze gaan nou liever een dop gaan drinken. Ze zal liever die tijd sacrifice voor iets wat niet gaat bouwen tot hun leven of wat bouwen aan je growth, maar dan verstaan ze niet hoe kom je andere mensen vooruit gaan of hoe kom je andere mensen meer groeien als wat zij groeien. Hoe kost ooit hier? Hij zie hier. Zij doubt jezelf te veel op een of andere dag. En ik kan getuigen naar Icos. Like, ik heb eigen doen voor baie lang. Like, ik wil niet voor die camera geweest zijn. Like, in mijn next step is ik wil live gaan zien. Ik weet hij is mijn personality niet en hij is iets wat ik me altijd gezegd heb. Maar die ding is, ik moet accept dat voor mij om mijn personality te change, moet ik like, die challenge embrace zien. En ik moet die challenge kan face. So, hij is ook om als ik kan zetten. Ik heb nog nooit die in mijn leven gedaan, maar ik feel like, ons kan die regular thing maken. Hij is regular thing. En even net die way, hoe ons net beginnen en hoe ons is nou een strijd gevonden. Like, ons is nou weer gemakkelijk. Hij is de 2 minuten is ook goed. Als we bij hij komt, like, en hij is een tip, like, met enig iets in life. Like, jouw eerste 2-3 stappen is ook goed ongemakkelijk. Weet dat. Die video, en die ding is, die video, het gaat niet eens de beste video visie. Ons gaan nog makkelijk lachen, een maand van nou of 2 maanden, volgende jaar, en lachen voor die video. Maar die ding is, ons gaan niet die growth zien als ons die eerste stap gevat is. Dus ik denk die eerste stap is de belangrijkste stap, mijn bro. Ons het eigen doen, mijn bro. Ons het eigen doen. Nee, mijn bro. My dog, and we don't get money together. You go through a trial, you ducking the laws, and fuck it, we ducking together. She getting wild and you kill a nigga, we bury and shovel together. I got you forever and ever. I got you through every endeavor. If you my daughter, nigga, my dog, and we don't get money together. You go through a trial, you ducking the laws, and fuck it, we ducking together. She getting wild and you kill a nigga, we bury and shovel together. I got you forever and ever. I got you through every endeavor. Got you through every endeavor.